Binnenkomst hier van Samuel Gunning namens Westland wil vooruit WPGA. Nieuwe snelste tijd wordt er genoteerd, jawel, door Samuel Gunning inderdaad. Hij laat noteren 8:04.99. 8:04.19, excuus. 8:04 eindtijd voor Samuel Gunning en daarmee de snelste tijd op dit moment. En een nieuw fastest time on the name of Samuel Gunning in 8:04.